Jij bent met je moeder naar Nederland gekomen op je derde. Wat weet je nog van die periode toen je hier moest aarden, zeg maar? Ja, dat het gewoon dat het anders was. In Polen is heel erg open en familie speelt daar heel erg een belangrijke rol. En al mijn familie was in Nederland, in Polen, dus dat was er niet, weet je wel. Waren we echt, ik en mijn moeder en destijds haar vriend, waren we echt een soort van alleen. Ja. Ja, als ik te privé word, moet je het zeggen. Maar nee. Je bent alleen met je vader is nog in Polen? Die woont nog in Polen, ja. Zoek je die wel eens op? Of? Nee, daar heb ik geen contact mee. Okay. Hoe is dat zo gekomen? Omdat hij heeft mijn moeder op mijn... toen ik geboren werd, heeft hij mijn moeder verlaten. En een soort van, ja, met mij alleen aan haar lot overgelaten. En ik heb niet echt nog de behoefte of zo om met hem kennis te maken. Ja. Misschien dat het later komt, maar nu heb ik dat niet. Ik ben wel benieuwd, weet je wel, van dat is toch je vader. Ja. Maar ik heb geen behoefte om hem te zien. Hoor je van andere familieleden wel eens, neem je op die manier wel eens wat van hem, of is het echt... Nee, ik weet eigenlijk bijna niks over hem. Bijna niets. Ja. Ik weet alleen dat soms als ik dan bij mijn moeder op bezoek ga en ik zeg wat of ik doe wat, en dan zegt ze tegen mij van... soms lijk je echt op je vader, hoe je dingen zegt en hoe je bent. En wat doet dat dan met je? Dat ja, dan word ik nieuwsgierig. Ja. Maar toch nog niet die behoefte gehad om Nee, omdat... Ja. Ja, omdat hij, ik denk, het is ook een beetje mijn trots. Omdat hij ook nooit de moeite heeft genomen om mij op te zoeken of zo. Je noemt dat, veel dingen komen terug in je muziek, in je teksten. Is dit iets wat alles zijn weg misschien in de muziek heeft teruggevonden? Ik heb wel eens een keertje hier iets over opgenomen. Maar dan is het uiteindelijk niet zo geworden dat als hoe ik wou dat het... werd en hebben we het niet op de plaat gezet of uitgebracht. Ja. Maar misschien is het wel iets wat ik nog een keer ga proberen om te doen. Ja. Dus je hebt het dan over de trots die in de weg staat. Heb je dat bij meer dingen? Dat je toch wel een trots persoon bent, dat je bepaalde keuzes misschien uit de weg gaat om die reden? Ik zou niet zo snel... in iemand zijn kont kruipen om iets geregeld te krijgen of zo. Weet je, ik ben best wel eigenwijs van dit is wat ik doe en of je vindt het tof of niet. Weet je wel, jouw keuze, ik ben hiermee bezig en ik ga me niet zo snel aanpassen of zo. Ja, daar ligt misschien ook wel de kern van het huidige succes. Ja, precies. De eigen lijn kiezen. Ja. Ja. Is dat altijd makkelijk geweest om die eigen lijn te kiezen? Op het moment dat ik zag dat het werkt, toen werd het wel makkelijk. Maar op het begin is het wel even zoeken van, hey, is dit wel wat ik moet doen? Maar langzamerhand zag je dat groeien. En ja, je moet de winnende team nooit veranderen, weet je. Maar dat weet je op dat moment, weet je dat natuurlijk niet. Nee, dat nee, het een nee. team is. Nee, ik denk dat ik het gewoon heb gewoon geprobeerd. Ik dacht gewoon, ja, laat me het gewoon op deze manier proberen. Stel, was de situatie heel anders geweest, mensen hadden het toch niet leuk gevonden. Hoe had het er voor je nu uitgezien dan? Ja, dan zat ik hier nu huilend op deze stoel. Nee, maar ik bedoel, had je misschien helemaal niet op deze stoel gezeten. Nee, precies, ja. Nee, ja, godzijdank dat ik koppig ben geweest en door ben gegaan met wat wij doen. Want had je alternatieven voor jezelf, van als gestelde muziek wordt? Nee. Ik heb qua opleiding niet echt iets dat ik nu kan gaan doen. En ik heb ook geen baan of zo. En dus er is eigenlijk alleen muziek. Kom je er nu van rond, van die muziek? Jawel, nu wel, ja. Sinds een halfjaartje of zo. Okay. En dat is dan optredens en zo? Of, Ja, optredens. En dan af en toe een beetje snabbelen hier, een beetje snabbelen daar. Precies. Ja. De kastenspekker. Ja. Want wat zijn de vooruitzichten van dit jaar? Heb je daar al een beetje een gevoel bij hoe de rest van het jaar eruit gaat zien? Ja, nou, ik heb optredens tot september. En dus tot september hoef ik me op financieel gebied sowieso niet druk te maken. En we gaan, het festivalseizoen komt nu. Dat loopt echt heel lekker. Veel dingen staan al vast.
Dus daar kijk ik heel erg naar uit, omdat dat altijd ook een van mijn dromen was. Keek ik naar de opzits en de jeugd van tegenwoordig en Dio. En dan zag ik al die filmpjes van hun, met die volle, weet je wel, duizenden mensen daar in de zon. Weet je wel, iedereen dronken. Ja, daar keek ik wel altijd naar uit. En dat is nu wel het moment dat bij mij dat ook gebeurt. Ja, want hoe ga jij straks op het podium staan? Gewoon puur jij met wat gastartiesten en een producer of misschien ook met band? Nee, niet met band, maar wel met Boas. En ja, het ligt eraan hoe we geboekt worden. Of als wij geboekt worden voor Nouveau Riche, dan, zijn we, ja, dan doen we een show met z'n allen. En als ik het alleen ben, ja, dan ben ik het alleen. Oké. Okay. Nou, we gaan het afwachten. Ja. En, ik zou zeggen, heel veel succes. Ja, dankjewel man.